dit jaar heb je weer iets nieuws bedacht voor het pompoenen gebeuren. Ja, we hebben van het pompoenpicknick. Ja? Dus eigenlijk iedereen is welkom, of je nu de picknickmand toe of niet. Dus dat varieert gewoon. De een zegt van wij nemen de picknick zelf mee. De ander zegt van dat is leuk, we bestellen de picknickmand. En dan kan je gewoon een plekje uitzoeken in en rond de kassen. En de een die zit aan de tafel, de ander heeft zijn kleed mee en die zit lekker buiten. Dat is een beetje afhankelijk van het weer. Staan we in één van je kassen, je hebt er meerdere, en er staan al bij volgroeide pompoenen. En dan ben ik nieuwsgierig hoe je die pompoenen opkweekt. Begint dat met een zaadje? We beginnen met de zaad. Zo ongeveer vanaf april, ja, maart, april beginnen met zaaien. Dan potten we ze 3 maal over, totdat ze in de grote emmers komen of hier in de kassen staan. En dan duurt het ongeveer 100 dagen eer dat de eerste vruchten eraan hangen. Dus eigenlijk tijdens de groei leiden we ze naar boven. En zo gauw dat de eerste vruchten eraan komen, dan gaan we ze handmatig bestuiven. Zodat we echt ook eigenlijk zoveel mogelijk vruchten in de kas kunnen kweken. Want eigenlijk worden deze bestoven door nachtvlinders. Maar doordat we begin juni, juli al de eerste vruchten hebben, hebben we nog geen nachtvlinders. Dus eigenlijk wordt daar de pompoenen bestoven, handmatig. En dat wordt 's avonds gedaan vanaf 1 uur of 8 en 's morgens. Ja, en nou zie ik verschillende vormen hangen. Hoe krijg je dat voor elkaar? We zijn altijd in de weer naar verschillende vormen op zoek. Want we vinden het leuk om nieuwe vormen, andere vormen, groter, dikker, dunner, langer. Maar eigenlijk zijn het allemaal verschillende soorten zaden. Dus eigenlijk verschillende soorten. De een heeft vlekjes, de andere is gewoon langwijpig, de andere heeft zonder vlekken. Of de dinosaurussen met allemaal ribbels op. Maar wij doen gewoon elk jaar zo'n 20-tal verschillende soorten in de kas. En dan ja, heb je oftewel de klokmodellen, oftewel de perenvormen, maar dan met geribbelde. Dus eigenlijk heel veel verschillend, zeg maar. En zijn ze ook allemaal eetbaar? Nee, deze zijn niet eetbaar. Deze verhouten allemaal. Die is van vorig jaar, heb ik niks aan gedaan. Dus er zitten nog de schilfers op, zeg maar. Ja. En eigenlijk als je ze in een emmer water steekt en je poetst hem, dan heb je eigenlijk een schone, droge pompoen over.